hoef ik geen woorden voor te gebruiken. Alleen naar Dumke kijken. Zo. Zeer goed. Ik vind hem geweldig, ondanks dat hij veel tegenslagen heeft gehad. Heeft hij zich heel goed bovenop gewerkt. Ik kom niet van heen namelijk. Ik ben je weer Poel 6 namelijk. Ik denk dat er voor Poels een standbeeld opgericht gaat worden. Oh, hier, op de Alpe-etappes. Wout wil stunten op Alpe d'Huez, 2 jaar geleden. 2013. Ja. Heeft hij dit jaar mooi gedaan? Ja, nee, vind ik ook, ja. Toen hebben wij aan de voet van de Alpe d'Huez gestaan. Weet je niet meer? Ja. Hij heeft gewoon mede de wedstrijd bepaald van wie nou die overwinning mee naar huis gaat nemen. Ik denk dat hij daar gewoon echt een hele belangrijke rol in heeft gespeeld. En dat is wel echt gaaf om te zien. Als je hem dan ook ziet schitteren in die bergen. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, ja, ik vind het gewoon geweldig. Ja. En als moeder zijnde gaat er zoveel door je heen. Ik bedoel, anderen genieten er ook van. Maar als moeder zijnde komt het allemaal heel anders over. En ja, je bent ook trots. En denk van ja, het is mijn zoon die hier fietst en waar zoveel mensen naar kijken. Ja. Eigenlijk na alles wat hij meegemaakt heeft en wat hij er allemaal voor doet, staat hij nou weer op een topniveau, is hij aan het presteren. En dat is wel echt super gaaf om te zien. Wout! Dat is goed, ik heb er wel een keer. Ik ben de Tour er wel een keer.